Ik ga nog nooit zien dat er zoveel mensen die in taken liggen. Super, zo erop. Het komt echt een prachtig mooi waar, dat schil ik heel heen. Hoeveel compost leid je er? Ja, wat zou je lezen? Een dikke 200, 250 kub. En reis je jou dat nou Joet wel kwijt? Ik ga een grut vermoeden voor het eind van de middagswaai. Dat moet er bijvuld worden. Het mooiste spul is er altijd vroeg, hè. En dan 's middags moet je maar weer afwachten wat er nog is, hè. Dus het is voor de meesten wel zaak om je zo snel mogelijk erbij te wijzen. Wij laten straks nog wel een paar vragen komen. Hierachter is een grote machine die het op elkaar laat. Jou mag het al jezelf ervan. Ja, maar ja, ik ga wat aanmerken en even in de auto en dan is het ook weer klaar. Hij doet alle keer mij per Amersfoort. Dan hebben we genoeg. Ja. Ja, ja. Meer ga je dat nodig? Nou, het is altijd maar makkelijk hoor, natuurlijk. Ja. Allemaal gevonden draagzakken van zwerfvuil. Nou, dat is toch wel, als je ziet wat er in de auto staat, is toch wel een kapitaalvernietiging. Hè? Dan vind ik het makkelijker dan met bakken. Ja? En hoeveel van die tassen ga je dan meenemen? Een stuk of 10, 12. Maar ik vind het met mijn tassen, dan hoef ik niet met de kruiwagen door een heel smal steegje. Ja, dit is eigenlijk een cadeautje voor uw zienwenders. Omdat wij willen natuurlijk graag dat uw zienwenders zoveel mogelijk afval scheiden. En dat wordt op een hele goede manier ook dingen. Ken je misschien nog wel beter, maar we zijn al heel goed bezig. Johan, als Sangrien net in de handen, helpt dat nou? Ja, maar ik doe dat daar. Kijk even een tekentje onder. Dus hij dat het net stoot. Verrassend dichtbij. RTV